Roadtrippers wordt mede mogelijk gemaakt door Mentos Breeze. Stay fresh. Deze aflevering in Roadtrippers. Kijk, we hebben money hebben. Het is moeilijker dan je denkt zelfs hier op straat. Gaat het testje? Net Tess op het vliegtuig naar Nederland moeten zetten. Ik kan het niet van, heel fuck it. Morgen weer een dag. 2 teams. Zonder geld. Zonder hulp. In een strijd om kilometers. Wie komt er in 20 dagen zo ver mogelijk weg van het startpunt? Dit is Roadtrippers. Vorige week zagen we dat de mannen van Stuk TV helemaal klaar zijn met Turkije. Maar ook een beetje met elkaar. Kan je nou moeilijk over doen? Team Veronica heeft uiteindelijk overnacht bij de lieve oude dame Mabel in de prachtige historische stad Sevilla. Op 1868 kilometer van het startpunt. Team Stuk TV zit nu in een all-in hotel in Alanya op 2625 kilometer. En luxe slapen betekent natuurlijk ontspannen wakker worden. Goedemorgen. Goedemorgen. Het is tijd voor een nieuwe dag. De mannen zijn wakker, dus gretig gebruik maken van het all-in buffet. Laatste hapje voordat we weer in de bushboes ingaan. Ik neem patat. Wat een goed ontbijt, zeg. Ongelooflijk. En dan is het moment daar. Ze krijgen hun allereerste lift in Turkije. Dit is wel de meest originele lift die we tot nu toe hebben gehad, hè? Inderdaad. Van het tractor. De lift blijkt rechtstreeks naar het strand te gaan. Oh, dit was het. Dit was het. Deze 100 meter. Daar ben ik. Thank you. Thank you. Bye bye. Ja. Hallo. Hallo. Zullen we even lekker gaan zwemmen? Wel een leuk idee. Vind ik ook wel een goed idee. Wel lekker zwemmen. Het maakt echt niet uit waar je Team Stuk TV neerzet. De mannen weten zich altijd prima te vermaken. Heb je ooit 2 randenbielen in de zee gezien? Ik dacht even, ik ga kilometers maken. Maar dat is niet te doen. Nou gasten, wat gaan we vandaag doen? Geen idee, man. Ik ook niet. Dus mijn voorstel is dat we weer naar je broer gaan, toch nog. En dat we dan tegen hem zeggen van gast, je moet ons fucking helpen. Ken je hier een of andere Turk die een reisbureau of wat dan ook heeft? Voor een grote vliegticket, een grote busticket. Dus dan gaan we echt ons budget naar de tering. Hè? Ja, want ja gast, we komen hier niet weg. Ja, oké. In Sevilla is Team Veronica intussen ook al op pad. En ze willen graag richting Marokko. Maar voordat het zover is, willen ze de gastvrouw nog even op gepaste wijze bedanken voor de gastvrijheid. Wat gaan we doen? Bloemen halen voor onze ontzettend lieve gastvrouw. Want ze heeft alle bloemen van de wereld verdiend. Die kunnen we niet kopen van ons budget. Maar wat we kunnen missen gaan we daarna uitgeven. De cadeaus zijn binnen, dus op naar de lieve gastvrouw Mabel. Ik hoop wel dat ze dan niet zegt, jullie hebben hier 2 dagen geslapen. Wat moet ik met een waaier en een bosbloemen? En nou maar hopen dat ze de bloemen mooi vindt. Come and stand here with me. We want to give you this. And we want to give you this. You have saved our lives, thank you. You're so nice. You like the flowers? Yes. Yes? We love you Yes. and thank you. Thank you. Tas inpakken, jongens. Gaat het testje? Maar dan uit het niets een loodzware tegenslag voor Team Veronica. Waardoor ze hals over kop naar het vliegveld moeten. Net Tess op het vliegtuig naar Nederland moeten zetten. Gisteravond kreeg ze slecht nieuws. Persoonlijke omstandigheden waardoor ze eigenlijk direct naar huis moest. Het is heel moeilijk. Dat betekent dat Jay en ik met z'n tweeën doorgaan dit afmaken. En beste lid van ons team eigenlijk weg. Heel vrolijk en heel lief. Ik kan het niet maken. Morgen weer een dag. Een enorme tegenslag voor Team Veronica. De mannen houden de eer hoog en gaan door in de kilometerstrijd. Helaas wel zonder Tess.
En aan de andere kant van Europa is Team Stuk TV inmiddels terug bij Chris, de broer van Giel. Eigenlijk zijn ze dus geen steek opgeschoten. Nou. Waar willen we naartoe? Iran is gevaarlijk. Syrië is gevaarlijk, Afghanistan is gevaarlijk, Irak is gevaarlijk. Dus we moeten gewoon een vliegticket hebben naar een ver land. Maar ja, daar hebben we geen geld voor. Nou, we hebben nog bier in ieder geval. Ja, maar jongens, even serieus, wat gaan we doen? Nee. Kun je niet werken? Werken. Dat is best een goed idee, hoor. Ja. Geld verdienen en dan wat we verdienen leggen we dan bij het budget dat we hebben. Ja. En dan? Daarmee gaan we naar het vliegveld. En dan gewoon een last minute ergens. En dan zijn we gewoon voor dit geld willen we gewoon... Ja, nee, precies. Nou, proost op het geld verdienen dan, kom op! Niet liften, maar werken. Dus uiteindelijk besluiten ze de bus terug te nemen naar het oude vertrouwde Antalya. We zijn in het centrum van Antalya. En dan gaan we nu een plekje zoeken waar we geld kunnen verdienen. Precies. Hier is een mooi plekje. Hier gaat het zeer erg lukken. We zijn er klaar voor. We hebben een mooi bord, we hebben een drumstel en we hebben een pet. Laat het geld maar binnenkomen. Dat gaat er niet werken. Dat gaat niet werken. We moeten echt met een veel zwaarder geschut komen. Tada, de Stuk TV winkel. Welkom bij de winkel verkoop van Stuk TV. Ja, dit gaat hem worden, jongens. Wat hebben we vandaag in de verkoop? Ja. We hebben natuurlijk verse kauwgom. Onze GoPro die we wel veel hebben gebruikt. Drumstokjes en een petje. Gaat goed hoor met die winkel. Kijk, dan heb je de eerste klant. Oh, nice. Hoppa. Yes, thank you. Yes, thank you, man. Team Stuk TV is een echte hit in Turkije. Lekker bezig, boys. Simon en JJ hebben de nacht wederom bij het lieve dametje Mabel door mogen brengen. Eens kijken hoe het met ze gaat. Wat worden? Het plan is om richting Gibraltar te gaan, daar de boot te pakken naar Marokko en dan... Ja, Afrika dus. En gaan naar het zuiden maar. We are leaving. You are leaving? Yes. We're leaving for Morocco today with the two of us. Yes. Thank you, bye bye. Iedereen die wel eens heeft gelift weet het. Je pakt een stuk karton en daarop schrijf je waar je naartoe wil. Maar waar haal je een stuk karton vandaan? Oh, zet iemand in. Kartonnen? Buenos dias! Oh, sorry. Zo, je maakt nog eens wat mee in Spanje. Hé, eindelijk een stuk karton. Maar JJ, gaat-ie? Het stonk als een malle en toen ik hem dicht deed viel die klep op mijn hoofd in het begin. Oh. Nou jongens, JJ weer bijgetrokken. Snel op zoek naar een lift. Jesus Christ. Wat zei die vrouw? Ja, dat dit dus niet de weg is naar Cadiz. Maar het staat toch op dat bordje? Ja, maar dat blijkt gewoon, je komt altijd overal wel. Waar is de weg naar Cadiz dan? Aan de andere kant van de stad. Hou op met me. Nee, echt. Nou, let's go dan. Alleen dat liften gaat toch een stuk moeilijker zonder hun blonde schoonheid Tess. Het is echt kansloos. Want er moet op een gegeven moment iemand stoppen. Ja. Dat is het ding van liften. We moeten gewoon binnen nu en 2 dagen naar Marokko. Dat is wel echt een plan. Ik heb al ongeveer 500 auto's gezien en nog nooit zoveel mensen die zoveel scheid hadden. Allemaal rijden deze guy, ook met deze guy opgescheept zitten dan. Hè? Maar toch lijkt het erop dat Simon eindelijk beet heeft. Of toch niet? Yo, Daar heb ik geen reet van, probeer jij het eens. you go to Cadiz? Cadiz? Claro, yo le digo que voy a pasar 3 pueblos. Oké, zullen we instappen? Ik heb geen idee wat ze zegt, maar ze stopt niet voor niks. Oké? Instappen? Als we niet naar... Ja, ik weet het niet, maar we komen ergens nu. Dile cuándo están acá. Zie? Simon en JJ zijn lekker aan het doorgassen als ze opeens tot een verontrustende ontdekking komen. Hé, maar homeboy, even serieus. Cadiz is de andere kant op. Oh, we gaan mee. We worden ontvoerd. Yo soy peruana, ¿eh? Ja. Yo soy peruana. Peruana? Sí, yo no soy española. Waar gaat dit heen? Nou, het zal mij benieuwen of jullie dit gaan overleven, mannen. Ze rijdt nu terug naar Portugal. Yo ya comí. Where are we going? Uiteindelijk besluiten de mannen toch maar uit te stappen, midden in een klein dorpje met de ontzettend moeilijke naam Bolulos de la Mitación. We zijn uit de auto gesprongen. Weet je waarom we hieruit zijn gesprongen? Ja, omdat daar een café Amsterdam is. Ja. Dus ik ga nu naar binnen en ik ga hopen dat iemand uit Nederland gaat. Bar Amsterdam.
Nou, dat klinkt al goed. Hola. Hola. You Hollanda? You Dutch? No. Can you help us? We kunnen vanaf hier, vanuit dit kleine dorpje naar Sevilla voor 1,75 met de bus. Ja. Dan gaat er morgen een bus naar Algeciras. Ja. Die kost iets meer dan €20. Ja. Eens? Eens. Let's go. Passing by the hills till I hear the names. Looking for a sort of cut the chains and having all I want. Nu ineens word ik helemaal gek omdat ik me besef dat deze elke meter die we nu terugrijden is. Niet zo van oké, we gaan naar de volgende bestemming. Nee, we gaan terug waar we al 3 dagen zijn geweest. Weet ik het hoe fucking lang. Omdat Truus met de rode L-auto ons hier afzetten. Hoe dan? Nee, dat is inderdaad niet een al te beste reisdag. Ondertussen is Team Stuk TV alles aan het verkopen wat ze maar hebben om weg te komen uit Turkije. Het is moeilijker dan je denkt geld verdienen op straat. I can choose, you are pro. Really? How much do you want for it? Okay for 1,000? Heerlijk jongens. Kunnen we dan eindelijk weg uit Turkije? Stefan en Giel gaan het geld tellen. Dit is briefgeld. Ja. 100, 200, 500, 900. 1042. 1042. Ja, is... Zo, hallo. We hebben dus bijna €900. 896 euro en 16 cent. Is dat genoeg? Gedeeld op 3. Bijna 298 euro voor 1 vliegticket. Dat is echt veel geld, gek. Ja, maar het is enkele reis, hè? Ja, dat kan wel. We gaan regelrecht in een taxi naar het vliegveld. Op naar de luchthaven. We zijn op het vliegveld. Zullen we heel even gaan zitten daar, het geld pakken en dan loop ik naar binnen. En dan zeg ik, leg het even uit, gewoon daar, in mijn goede Engels. Dan zeg ik, we zijn voor tv bezig. Is er een last minute voor ons? Ja, is dat een goed idee? Ja. Fingers crossed, fingers crossed. Wat is het? Paspoort. Heb je paspoort nodig? De jongens gaan alles inzetten voor deze vliegtickets. Shit, deze spanning is echt te snijden, hoor. Zal het ze lukken om hier weg te komen? De eindstand van deze aflevering ziet er zo uit. Team Veronica zit dus diep in de put. Ze zijn Tess kwijt en ze zijn weer helemaal terug bij Alphen in Sevilla. 1870 kilometer van het startpunt. En Team Stuk TV probeert Turkije uit te komen. Die zitten nu in Antalya op 2611 kilometer. Dit zie je volgende week in Roadtrippers. Pak maar eens, moeten nu dus 9,5 uur middernacht in Sevilla door zien te komen. Het wordt nog verdomd lastig, man. We komen hier echt last minute aan, weet je? Ik kan niet meer, man. Ik ben helemaal naar de kleren. Er ligt dus nu een gast naast ons. Als hij 1 onvertogen beweging maakt, stomp ik hem zo hard neer dat hij zeker die eerste bus niet gaat halen. Wil jij kans maken op het Mentos prijzenpakket met een indoor skydive in Roosendaal met Team Stuk TV? Spot dan de verborgen Mentos Breeze Gun Pack in deze aflevering en klik hem aan. Roadtrippers werd mede mogelijk gemaakt door Mentos Breeze. Stay fresh.